Dit is Roboduck en dit binnen de vrijwilligers die hem vangen moeten. Deze eind of jou het chillen speelt een walje-slachtoffer. Hier is een nijtocht. Nou, ik ga eerst een oerlis met het team en dan vervolgens ga je gewoon het oefenen om de vogels te vangen en een strategie bepalen hoe je de vogels vangen. Bijvoorbeeld de vogels willen altijd weer om naar zee, dus je moet zorgen dat je tussen de zee of het water en de vogel inkomt, zodat ze net weer omgaan het water op, want dan is het een gebed zonder eind om ze te pakken. Er wordt nog meer regelen en minder improviseren lijkt als bij de MSC Zoe. Er zijn een tweetal onderdelen, nou eigenlijk een drietal. Het begint allemaal met een stukje registratie en instructie. Maar ook het ruimen van afval in de vorm van deze keer van de houtsnippers. Maar ook het vangen van olievogels en dat wegbrengen naar het eerstvolgende punt waarna ze verder gewassen kunnen worden. Net alleen nog bij zee, maar ook op oren plakken wil de veiligheidsregio Friesland meer gearwerkje met vrijwilligers. Ook op de vaste wal hebben we vaak de betrokkenheid van burgers en inwoners. Ook bij andere soorten incidenten. En ook daar willen we in die oefeningen hun meenemen en kijken of ze een goede rol kunnen geven in het oplossen van een incident. Eens moet je dit els hier oefenen, vindt de Warrenvereniging. Ik hoop het, ik ga er wel voor pleiten. En ik hoop ook dat we met elkaar, niet dat iedere organisatie apart van elkaar evalueert, maar dat alle partijen samen de koppen bij elkaar steken van wat heb jij gezien, wat heb jij gezien. Hey, dit moet beter en hoe kunnen we dit samen doen? Rijkswaterstaat is positief over meer oefeningen. Voor een lietseiland als Skiemons Eeg binnen vrijwilligers van Boeten wichtig. En al Hielendal omdat het risico op een schipsramp nog heel tijd bestaat. En wij stonden hier vorig jaar nog met een smeulend schip, Fremantle Highway, met allemaal auto's daarin. Dus deze route die neemt best ook wel risico's met zich mee. De drukbevaarde route langs het UNESCO Werelderfgoed. Dus ik kan u zeggen, ik ben daar nog niet zover dat ik zeg dat het tot een minimum teruggebracht. Want het risico ligt altijd nog op de loer. En nogmaals, ik hoop niet dat het gebeurt. Maar ik maak me soms nog wel steeds zorgen.